Nou, hier staan we dan allemaal met elkaar. Ronald, hartstikke bedankt van de IJsselberg Dokkum. De nominatie voor de ALS. Nou, fantastisch, we doen mee, we doneren. In Allerijl hebben we vanmiddag nog een ploeg mensen, mijn collega's weten te bemannen. Om deze kant op te komen, hartstikke mooi. We nomineren wel de volgende bedrijven. En ik hoop dat die binnen 24 uur op social media bekendmaken. Hetzelfde eigenlijk een filmpje. Dat zijn de eerste is Bouwbedrijf Van de Werf. Doerder Van de Werf zijn medewerkers. Dat is Gezond en Wel Werkman uit Dokkum. En dat is Jan-Bert Monsma, mijn grote vriend. En Martijn Mullers van Passana, de Sionsberg Ziekenhuis. Goed, we gaan los. Allemaal emmers met water. 3, 2, 1. Ja, we hebben vanmiddag na 2 hebben het kunnen regelen. Maar ja, er zijn veel medewerkers die op studie zijn. En die willen we dus... Ja! Maar nou, die hebben dus na 2 moeten oproepen. En we hebben natuurlijk de winkels draaien ook allemaal door. Dus prima, hartstikke leuk dat iedereen deze mensen hier hebben mee willen werken aan ALS. Het Bouwbedrijf Van de Werf, Dokkum. Doerder Van de Werf, Gezond en Wel Werkman. Jan-Bert Monsma. En Martijn Mullers van Passana Sionsberg. Ja. Denk je dat ze de uitdaging aangaan? Ja, ik ga er wel van aan. Ik hoop dat ze binnen 24 uur een filmpje op social media doen. En allemaal moeten we ervoor staan, ALS. En wij gaan ook doneren. En alleen het feit dat ook deze mensen gewoon de moeite hebben genomen om te rijden naar Dokkum toe en toch terug te komen, zelfs één uit Groningen weg. Denk ja, prima, hartstikke goed.